De tijd is heel anders. Ik begon in 86, de Soundmix-show in 1990. Dus toen de tijd kon je de 20, 30, 40 in de maand doen. Dat was echt heel groot. Maar tegenwoordig, doordat er heel veel zingen, zie je gewoon, de agenda is gewoon veranderd. De 20 keer in de maand, die zijn er gewoon niet meer. Dat is voor iedereen. Degene die het zegt, die ligt nog steeds in zijn eigen portemonnee volgens mij. Maar ja, het is veranderd. Maar je moet ook het walletje bij het schuurtje laten. En als je gewoon je maandsalaris bij elkaar kan zingen, ja, dan ben je toch al een gelukkig mens. Carnaval, dat is dit jaar weer erg vroeg. Doe jij daar nog iets mee? Nee, singlematig niet. Ja, wel optreden. Je hebt er wel de nummers voor in je repertoire. Of je nou het Johnny Jordaan of Mankenelis of wat dan ook neemt, dat komt er dan wel altijd tussendoor. Dat werkt goed. Maar echt carnaval, nee, ze hebben het wel eens gevraagd. Maar misschien moet ik het wel eens gaan doen. Of misschien eerst eens aan denken en dan doen. Nee, ik heb niet dat ik de veren om mijn hoofd niet meer kon doen. Dat heb ik niet. Maar voor de rest, nee, je moet het wel een beetje voor de mensen leuk uitzien. Maar je moet het ook wel netjes houden. Dus als een papegaai op het toneel staat, dan zal je me niet echt gaan zien. Maar het is wel leuk om mee te maken hoe anderen verkleed zijn. Maar ik denk, ik hou het altijd maar netjes op het toneel zoveel mogelijk.